Er wordt hutklust in Twieselheide. Want Margriet en Annemarie, 2 vriendinnen, beginnen haar eigen pluktuin. Een plak waar ze zijn eigen boeket samenstellen kist uit een rom assortiment om bloem. Een idee dat ze net lang oenij hoefden te tinken. We zijn vriendinnen en dan doe je natuurlijk leuke uitjes. En toen zeiden we van, zullen we eens een keer naar een pluktuin? Nou, wij naar een pluktuin daar en toen zeiden we van, dit is hartstikke leuk. Kennen wij zelf, zei ik iets, want we zijn heel enthousiast natuurlijk. Ja, we vonden het fantastisch. En dat gevoel met die bloem, we waren er echt gewoon heel blij van. Zijn het, hoe fijn het wordt zijn, wat mensen dat bij u ook ervaren. Echt dat plukgeluk, weet je, hoe je dat wil nemen. Ja, om dat de mensen te ervaren. De velden binnen nou nog leeg, maar de pluktuin moet een plak worden dat mensen terras komen kennen, een bakje koffie drinken kennen en haar eigen creativiteit in het boeket kwijt kennen. Maar hoe komt dat er dan uit te zien? Nou, je komt aan al die dahlia's. We hebben heel veel bakken vol met meters met bloem. We hadden de ronde dahlia's, die van die balvormen. We hadden orenvormen erbij, de grutten. De dinnerplates hieten die komen direct in. En we beginnen daar met de rustige tinten. En dan gaan we helemaal mooi naar achteren. En hier komen de mooie rozen. De peers ben ik volle favoriet. En dan heb ik heel veel nog rood, oranje, geel, we hebben alle kleuren wel. En aan de andere kant heb ik nog bakken met strobloemen, dat zijn de droogbloemen. En dan kunnen we dan van de winter kunnen we daar ook nog mooie boeketten en eventueel workshops mee doen. Maar dat hebben we nog al hier in de holle, dat komt rustig, komt dat er wel uit. Het is vooral natuurlijk van onze hobby een passie meidje. En dat is natuurlijk ook geweldig dat we dat creëren kunnen hier. En natuurlijk, het had ook wel een stukje rust. Dus lekker bezig wezen, kerst natuurlijk, maar was super leuk vies. En als dat dan maar die vriendin doen aan kerst, dat is natuurlijk hartstikke leuk. Ja, dat is super, ja.